In de winkels onder Tunen en de voorstreek in Ljouwert zo'n een stelling wordt als telefoons, iPads en tablets waar illegaal terugverkocht worden. Bij de inval waren Jilt en drugshonden terug de politie inzet. Nou, we hadden een wenninginbrakenteam. Dat team dat houdt zich elke dag bezig met het opsporen van wenninginbrekkers. En tijdens die verhoren en dit onderzoeken kwam naar voren dat bij 3 belwinkels in Ljouwert regelmatig mensen kwamen, inbrekkers heel waarschijnlijk, om daar hun stellend spullen uit te leveren. Wat is ontroffen? Nou, wij zijn op dit moment nog druk onder het zieken. Hier achter mij in de belwinkel is correct een jilthoen de binnengang. En die gaat dus op zoek naar jilt, een grote som jilt. Want we denken dat deze mensen net een goede boekhouding bij horen. Dus dat net alle inkomsten en uitgaven dat die goed geregistreerd worden. Vandaar dat we samenwerken met de Belastingdienst. Om te zeggen van, nou ja, wij blijven de inkomsten van deze man. Wij gaan de winst net aan. Bij de actie waren tossen vol mobiele telefoons, duizenden euro's, 2 auto's en een scooter in beslag genomen. De politie had nog geen vertochten aangehouden.